Rusland heeft maandag opnieuw doelen in Oekraïne onder vuur genomen. Dat deden ze onder andere met kamikaze-drones. In Kiev zouden zeker 3 mensen daarbij om het leven zijn gekomen, waaronder een zwangere vrouw. Ik ga hierover praten met defensiespecialist Patrick Bolder. Meneer Bolder, we zien hier beelden van acties van die kamikaze-drones, onbemande vliegtuigjes. Hoe gaan ze nou precies te werk en waar komen die nou vandaan? Ja, waar ze vandaan komen is niet helemaal duidelijk. Ze hebben een heel groot bereik, meer dan 1500 kilometer. Dus ze kunnen eigenlijk vanuit heel Rusland en vanuit de Krim, en dat laatste is waarschijnlijk wel het meest waarschijnlijke, worden afgevuurd op Russische doelen of Oekraïnse doelen overal in Oekraïne. Dus niet meer alleen maar langs de frontlijn, waar je zou verwachten omdat het een militaire operatie is, een oorlog eigenlijk. Maar ook richting de burgerbevolking, en dat hebben we vorige week gezien. Ja. En dat zien we vandaag weer. Ja, nou wordt er ook wel gezegd dat die kamikaze drones uit Iran komen. Is dat zo? Klopt dat? Ja, de wrakstukken die gevonden zijn en wat Oekraïne in ieder geval heeft laten zien, die duiden erop dat het voornamelijk Iraanse makkelij is. En dat horen we natuurlijk al een aantal weken, dat Rusland bij Iran een aantal hoogwaardige spullen heeft gekocht, waaronder een heleboel van deze drones. En die kunnen redelijk eenvoudig worden afgevuurd. Hebben een explosieve lading en worden vooral ook tegen burgerbevolking ingezet. En Rusland zegt wel, het is allemaal tegen militaire doelen en energiecentrales. Maar het is vooral de burgerbevolking en inderdaad ook wel energiecentrales die geraakt worden. En weinig militaire doelen. Ja, nou schijnt het ook zo te zijn dat Iran ook nog raketten gaat leveren. Als we een voorstelling moeten maken, hoe groot is defensie in Iran dan überhaupt? Want waarom klopt Rusland dan daar aan de deur voor hulp? Nou, Rusland lijkt door haar eigen precisiemunitie heen te raken en heeft dus aanvulling nodig. Kan het zelf niet meer maken, heeft natuurlijk last van de sancties. Iran heeft schijnbaar minder last van sancties die ook al jarenlang zijn, maar hebben daar ondertussen mee lopen kunnen dealen en hun eigen spullen kunnen maken. En ja, als er geld verdiend kan worden, dan doen ze dat. En zeker als dat in een oorlog tegen het Westen, want zo verkoopt Poetin dat natuurlijk ook. Het is een oorlog tegen de NAVO en Iran is geen vriend van de NAVO omdat de Amerikanen daarin zitten. Ja, als we het dan hebben over die aanvallen, vorige week natuurlijk hebben we flink veel aanvallen gezien, nu dan weer. Waarom voert Rusland volgens u nou dit soort aanvallen uit? Want is dat om het Oekraïnse verzet op deze manier te doorbreken? Ja, het is duidelijk gericht tegen de bevolking en niet tegen het leger. Nee. Kijk, als het een oorlog is, dan is het legers tegen legers en die vechten het uit. En de bevolking die zou daar zo min mogelijk last van moeten hebben. De wil van de bevolking breken, dat is eigenlijk het enige doel wat we hier zien. En daar is Poetin op uit. Ten eerste mensen hun huis uitschieten en vermoorden. Vandaar ook het tijdstip, hè, rond de spitsuur, 6:30 vanochtend, plaatselijke tijd in Kiev. Maar ook energiecentrales, want de winter zit eraan te komen. Een heleboel huizen in Kiev hebben stadsverwarming. Als de energiecentrale niet meer werkt, ja, doet de stadsverwarming niet. Die huizen die zitten dan zonder warmte. En als ook nog een keer het water in de buizen bevriest, ja, dan knallen die buizen open, waardoor je zeker geen warmte meer hebt, alleen maar koud water in je huis. En zo is het echt gericht tegen de bevolking, zodat zij niet meer Zelensky steunen en Zelensky eigenlijk door de wil van de bevolking naar de onderhandelingstafel wordt gedwongen om aan de eisen van Rusland te voldoen. Nou, volgens mij betekent deze aanval alleen maar dat er meer en meer steun voor Zelensky gaat ontstaan. Meer en meer mensen spreken zich uit tegen deze wandaden van het Russische regime. En ook in de omgeving, de landen in het Westen, ja, dan zie je dat er steeds meer weerstand komt en steeds meer afschuw wordt uitgesproken over deze manier van oorlog voeren door Vladimir Poetin. Ja, nou is er ook nog een ander land dat Rusland openlijk steunt. Dan hebben we het over Belarus, Wit-Rusland, onder leiding van Lukashenko. Zij gaan dus 9000 manschappen stationeren. Dat is onderdeel van die gezamenlijke eenheid met Rusland. Wat zegt dit nou over de huidige status van het Russische leger? Ja, dat is lastig te zeggen. Die 9000 man, dat kunnen ook wel recruten zijn die gemobiliseerd zijn en die daar opgeleid moeten worden. Waar Rusland eigenlijk zelf niet meer kan, omdat het kader die opleidingen moet doen, nu ook allemaal aan het front staat. Dus dat zou het kunnen zijn. Maar Belarus heeft natuurlijk ook, Lukashenko heeft de steun nodig van Poetin, omdat hij interne opstanden vreest. En hij kan die soldaten goed gebruiken om allerlei opstanden neer te slaan. Zo is het een beetje een afhankelijkheidssituatie ontstaan tussen Poetin en Lukashenko. Ook al mogen ze elkaar niet, ze hebben elkaar nodig. En volgens mij zien we dat hier terug. Ja, bovendien, deze Russische militairen in Belarus kan ook tot gevolg hebben dat
Oekraïne meer manschappen moet samentrekken in de buurt van Kiev om een eventuele aanslag af te slaan, waardoor die soldaten niet kunnen worden ingezet in Gerson of in het oosten in de Donbass. Ja, tot slot, gaat dan de steun van Iran en Wit-Rusland een kentering teweeg brengen in deze oorlog? Nou, dat denk ik niet. Je ziet dat de weerstand in het Westen alleen maar groter en groter wordt juist door de betrokkenheid van deze schurkenstaten, die het eigenlijk toch wel zijn, Wit-Rusland en Iran. En dat het Westen alleen maar meer en meer aaneengesloten en gesloten zal opereren richting Rusland. En Rusland echt niet willen laten winnen of mee laten wegkomen. Defensiespecialist Patrick Bolder, dank u wel. Graag gedaan.